Ja, het is goed op een kop af. 24 juli dat Piet Paulusma voor het eerst het waar presenteerde bij Omroep Friesland op de televisie. Daarvoor werkte er al even als waarman voor de radio, maar op 11 februari is nog het 94 maakte Piet Paulusma zijn debuut op de Frieske TV. Het voetbal wie minder oren weken. Het waar wie ik min. Nou weet het waar beter, zo het voetbal dan ik beter worden. En zeggen we dan nooit waar vanmorgen de dag weer op Sinterklaas binnenkomt. Nou, hij moet er toch rekening mee houden dat de partij erin valt. Ik heb van de middag de maaitijd maar eens even opzocht op deze mooie maaitijdsdag. Want ze mochten we de dag van het wel nemen. Maar temperaturen die lijnen zo om de bij de 3 of de 4 graden heen en een stevige zuidwestenwind. De gardinen weer wat dicht. Ja, hier in de Bruts die bewolking is even een knip-eegje van die zinnen. Dus die hoort een stevige zuidwester. Hier op die Samar bij Starem. Temperaturen 6 tot 8 graden. De wind eerst zuideerst, maar dus heb ik wel wat zinnen schoon, een glimpje zinnen en ze zult ik blijven. En dit wordt de week van de evenementen, de grote evenementen. Het begint al hier. Maar laat ik beginnen met jongen en vannacht. Ja, sneeuw, reën, ijzel, het zit er al hier aan te komen. We moeten morgen maar weer even in het waasje. We moeten morgen maar weer even in het waasje. Piet Paulusma, de laatste 24 hier in Vogelvlecht. Ja, hokker waar konden ze nou eigenlijk het liefst doen? Nou, uiteindelijk het meest mooie waar. Het meest mooie waar? Ja. Sinneskin waar? In de zomer de warmte, in de winter de winter. Ja, zei je dat. In Dat de is eerste, in de maaitijd. Het maaitijd is waar. Uiteraard. Hij doet op de kop af wie 24 juli die allereerste uitzending bij Omroep Friesland op de televisie. Kun je er nog iets van herinneren? Ja, maar ik heb me de laatste tijd heel vaak waarom zo. Wij kwamen erachter dat de eerste, want we winnen natuurlijk wel mooi SBS. Dat je daar straks 24 jaar was toen. En toen zijn we die eerste uitsturing van mijn waarbrug. Nou, toen is Ingrid kwam, die had hem opzocht. Ik zei, daar zit er. En is dit gewoon op internet? Hij zit gewoon op internet? Ja. Zullen we er gewoon even naar zien? Ja. Ja? We moeten eerst maar even weer omzien op de Aroene weekend. Het mooie waar van 10 te midden en waar te midden valt erbij op met temperaturen om de zo'n graden. Toen is je weer het, ik wil een knappe dag, maar dat tussen de buien terug. De voelen hier en daar een paar buien en we konden ik nog een mooie ruimbal zien. Ja, mooi rijboog. Matje, je stond het alles jongen net. Ja, ik heb hem lezen toevallig jongen inderdaad. Ja. Wat vind je ervan? Ja, eerlijk gezegd, de decorshot er wat knullig uit. Ja, en ik maak mijn slides om zien bewegingen. Zo mimiek en ja. Maar wat heel uniek weer, nu hier bij de foto's al. En letter ben je op het journaal en bij de oren waarbrug te komen. Dus wie een wat trendsetter. Ja, absoluut. En dit week de jinnige keer dat het waarbrug vanuit de studio weer. Ja, volgens mij hebben we de oren week gelijk naar moeten gaan. Ja, waarom eigenlijk? Ja, we zijn zo goed. Het waar gaat boeten. We shoot iemand met een kind erover. Maar we zijn geen boeten staan, jongens. En wie een gouden greep. Ja, dat hebben we altijd volgehouden. Ja, heel lang 24 hier. Hey, want er zit al zo lang in het vak. Waar is er nou stiekem eigenlijk het meest grutskop? Ja, er zijn sapvolle dingen. Maar pik er eens in je nu? Ja, dat is natuurlijk het Alverstede gebeurde in 496. De Alverstede toch verzonnen. Doet het net Roggie? Doet het net Roggie, maar nu ben ik echt terugbrutsen. Ja. En wie die weekend, hier in de weekend, hier de strenge frost horen, het taai was, dus het is gewoon grutskop, dat strenge frost was. Wacht even, die collega-concurrenten, die zijn al het taai waar. En toen zeiden ze van, nee, het gaat nog wel even je terug. trekt je 14 graden vriezen in. En daar is gelijk. Ja, gelukkig wel. En al die journalisten zitten in het Oranje Hotel. Dus er kwam datzelfde waarbrug binnen. Dus dat voel op. En zo'n 90 en 2005, de sneeuw van 2005 maart, we hebben Ieselhand. En wat hebben we net hand? Bij alles gewoon. Alles. Maar goed, die landelijke bekend, die komt er eigenlijk een jochetje zo'n joch, echt hè? Ja, daarvoor dus eigenlijk al een beetje. Hoe viel dat eigenlijk voor het gezin Paulusma? Want in ieder geval is het een verneemde huid. Ja, nou ja, dat is wel heel grappig. Want toen hij voor het eerst op de omroep, zei ze maar, ook kwam. Toen stonden wij hem een paar weken les toen we bij de boord van Ameland. Er moest iets op Ameland, ik weet het, maar ik weet maar die mooi. En toen stond er een vrouw en die herkende hem. Nou ja, dat was natuurlijk echt heel, heel apart. Want dat wisten wij nog nooit mooi maken. Dat hij een wildvreemde zeer wie Piet wie is, zeg maar. Nee. En die woonde maar op de foto. Nou ja, dat was een heel, heel apart wie dat. Ja, dat herinner ik nog wel. Ja, doe net mee, denk ik. Er willen zo vaak mensen met op een foto. Ja, en dat is natuurlijk groeit al, ja. Ja, maar dat is ook een makkelijke naam, hè? Elke keer raast natuurlijk. Hey Piet, zeg je dat toch? Ja. Ja, kijk me iets bij indenken. Hey, maar Matje, doe je een beetje die huid achterna, hè? Dat is als zijn verste vervanger. Ambieert toch eigenlijk eenzelfde soort carrière? Ja, dat is heel stom, ja, maar ik weet dat eigenlijk helemaal nog net. En zeker nou wat... Is toch wel een stiekem moe tocht?
Ja, ik vind het echt heel leuk om te doen. Dat hier ik echt net toch. Ik vond het heel moeilijk, maar ik vind het echt ontzettend leuk om te doen. En ja, het merk je nou ook wel weer. Er kan van alles gebeuren. Het is zo moeilijk te plannen en te zeggen van nou, ik blow dit doen. Maar is het net lastig? Want mensen zullen daar altijd vergelijken, maar niet nooit. Ja, nou, maar dat is eigenlijk ik net, ja. Dat valt best wel mooi. Ik krijg echt hele leuke, lieve reacties. Meesten hier ik net verwacht, ja, echt net. Maar meesten vinden het wel leuk, volgens mij. Ja, hoe vind je het? Ja, ik vind het leuk. En ze kunnen net vergelijken worden met mij. Waarom Want niet? Matje is Matje en ik ben ik. Ja, oké, maar ja, je hebt toevallig wel dezelfde achternaam. Ja, En als je op allebei wat door mij het waar, dan is de link al gauw aan. ja, tuurlijk. Maar dat wil net. Matje is natuurlijk een vrouw, ik ben man. Dat is al die oors en iedereen is zijn eigen stijl. Ja, Maar ik vind dat Matje het heel goed doet. maar Gier, ben je hem dus dan altijd hoe het waar? Nee, Net? Nee, kijk me echt net intinken. nee. Dat had ik wel horen dingen. Het is wel het eerste waar we praten. Maar Ja? Nou, nee, eerst is er koffie. Dat is Ja. altijd de eerste vraag. En dan geven we, hoe ligt het? Nou, dan geven we naar de fruitzichten. Hè? Want altijd dan is zo'n heel drukke bier komt en het zoek wel eens kort kunnen worden. En dan, dat is het eerste wat we altijd even doen. Oké, ja, maar vertel, hoe shot zo'n dag er bij je eigenlijk uit? Want je wordt wekker en dan, nou ja, koffie, dan even zeggen van, we hebben de spot, we hebben al die stations. Ik ben er helemaal Jender als Matje, hè? Oh ja? Ik ben het Kom eerst iets zeggen. letter. Matje komt tot letter. Ja, en dan? Maar hoe gaat het dan verder? Dat Ja. doen we eerst een bakje koffie. Ja, bak Ja? koffie, het waar. En wat En dan bijpraten, beginnen we maar de dagelijkse. werkzaamheden. Ja, en hoe gaat dat dan uit? Nou ja, wij doen die koffie en dan hebben we nog even hoe zit het water uit voor de komende tijd. En dan zeg ik, nou dat is spannend, dat is spannend. En dan ben je op dit staat een heel soort spannende dingen. Maar Ja. dan, en dan je matje die je naar de mails, naar alles wat binnenkomt is. Toevallig. We zien welke locatie we daar zo aan rieden. En ik ben bezig met de waarkaarten en dat soort zaken. Oké, en dat verveelt nooit? Nee. Nee, raar hè? Ja, dat Ja, maar dat is ik echt ik net, heb- omdat het waar elke keer hoort is. Ja. En het bloot altijd weer spannend wat er nou weer rondkomt en wat er gebeurt. Het is echt wel heel leuk, ja. Ja, maar niks menselijks is juist vreemd vanzelfs. Piet had ik, en Doe ik, je had ik wel eens bij het verkeerde aan. Is je dan ik flink chagrijnig? Ik kan het me net herinneren. Het wie een gewetensvraag, maar wie wil het ideale antwoord voor jou, hè? Nee, maar ik heb helemaal eens pest in. Als ik denk van, dit gaat verkeerd en dan maar die winterversissing. Zit er heel tijd nu dat het heel druk terugzet naar boven Scandinavië. Nu komt het boven West-Europa te lezen. En dan weet je uit ervaring dat er nog van alles mogelijk is. Ja, maar door zei het onder het begin van deze winter, er komt een hele koude winter aan. Komt de koude februari, man. Een koude februari, man. Maar dat leidt alleen nog varus. Ik hier erop dat januari is de kwakkeltoer op gang. Dat is keurig gebeurd. Ja. Daar ik op lied mee. Maar nou moet het tweede pad van de mannen maar nog wat brengen. Ja, ik hoop het. Ja, ik hoop het. Dat hoop het ook, hè? Want eigenlijk, ja, maar daar zeiden ze het al, in jochtjes zo'n jochtig. Ja, hoe zeggen die dagen er dan nu, hè? Als het echt met de oversterrentochten, dan nee, ben je maar dat alle is- dagen op tv. Dat is vergelijking met wat de Aroen week gebeurd is toen SBS zijn hier dat het Aroen weer naar dit hier. En toen werd het een gekke boel en het is maar dat soort dagen. Dan is ik heb wel dagen gehad die begonnen om 4 uur maandag en maar 12 uur 's nachts. En dan is het media, hè? Dat is het en dat zo'n jongen toch weer nog even oors als nou. Nou laat de hele verhaal typen. Media is heel oors worden. Ja, Dus het wordt nou nog drukker. Want ik ben adviseur van het Alverstedenbestuur. ja, Dus ik ik zeg zeg, ja. ik jou iedereen een antwoord. Nog even heel kwaad, want de site niet gezegd, hè, van, sinds het hele verhaal met SBS naar Boetentakaam is van, dus hoe is het koffie drinken met Jan Slachter, wie een lekkere cappuccino? Nee, maar het echte koffiedrinken komt nog. Het echte koffie drinken komt nog. Maar lees al Mooi oranje koek, hè? Mijn oranje koeken, die vertellen ze ook dat. Ja. Maar van, er leidt dus wel wat in het fruitzorg. Ik bedoel, we hoeven daar net te missen op tv. Ja, dat weet je nooit. Ik ben ervan uit dat we in ieder geval of landelijk online blijven, of landelijk op televisie. Oké. Nou, Nou, dat is het belangrijkste. dat is het En allerbelangrijkste. En jere. Ja, precies. Om een vis zit Bob horen. Hè. Hey, dan nog één ding, Piet. Want ja, het waar hebben we oerslijn. Het baat me op de lippen. Wat voor waar wordt het? Morgen. Nou, eerst maar eens even naar vannacht, want dan is het vrij helder. Hebben we temperatuur noemen bij de +1, +2 graden. En dat betekent dus kans op voorstaande groen en kans op glijden. Want groen is vochtig. De wind uit west-noordwest waait zwak of matig. En morgen met een duim maar aardig zinnen. En de temperatuur om het bij de zon of de 8 graden in. En meer hoe het waar. Sa, nooit Friesland, joh. Bij Friesland, joh. Nou ja, Safir is het nog. Hè. Dankjewel, Piet. Dankjewel, Matje.